Politie zoekt in Koudekerke naar sporen in de zaak Dien. 4-jarige kleuter dood aangetroffen bij Neeltje Jans. En verder in deze Zeeland nu. Zeeuwen willen compensatie voor alle overlast. En meer oog voor ouderen in verpleeghuizen. Goedenavond. De politie heeft de hele dag onderzoek gedaan op Neeltje Jans en in Koudekerke in de zaak van de 4-jarige Dien. De kleuter is gisteravond dood aangetroffen op Neeltje Jans nadat hij vorige week vanuit het Belgische Sint-Niklaas was meegenomen door zijn oppas, een 34-jarige verdachte. Verdriet en ongeloof na de vondst van het lichaam van de 4-jarige Dien gisteravond bij Neeltje Jans. De 34-jarige verdachte werd gisteren aangehouden in Meerkerk bij Utrecht, in het midden van het land, en leidde de politie naar Neeltje Jans. De verdachte zat eerder 10 jaar in de cel voor de dodelijke mishandeling van een 2-jarig jongetje. Dien is niet het eigen kind van de verdachte, maar het zoontje van een vriendin, en hij paste regelmatig op. Dien logeerde ook vorige week bij de verdachte, toen zijn moeder naar het ziekenhuis moest. De man bleek er woensdag met de jongen vandoor te zijn gegaan. Het is niet duidelijk of de moeder op de hoogte was van de eerdere veroordeling van de man. Na de verdwijning uit Sint-Niklaas zou de verdachte in Koudekerke zijn geweest, reden om ook daar de hele dag onderzoek te doen. Er is een team van 20 rechercheurs geformeerd dat zich met de zaak bezighoudt. Ja, dat was de informatie die we vanmiddag kregen. We gaan naar Koudekerke. Daar staat verslaggever Marius de Nobel, waar nog altijd politieonderzoek daar wordt gedaan. Marius, wat ben jij inmiddels nog meer te weten gekomen? Nou, het belangrijkste is eigenlijk dat de man waar de verdachte op bezoek is geweest, die man heeft tegenover ons verklaard dat hij toen hij op bezoek kwam geen kind bij zich had. Naast mij Alwin Don van de politie Zeeland-West-Brabant. Wat kunt u daarover zeggen? Nou, wij hebben gisteren tijdens het onderzoek vastgesteld dat hij inderdaad hier is geweest. Maar hoe lang die is geweest en met wie die is geweest, dat onderzoeken wij nog. We hebben in ieder geval de bewoner al wel gesproken en uiteraard spreken we de verdachte daar ook over. Wat bent u te weten gekomen over het pand? Nou, we zijn vanmiddag uitgebreid onderzoek aan het doen. Er worden hier meerdere kamers verhuurd. Een van die kamers, daar is die geweest en die wordt uitgebreid onderzocht. Hoe zijn jullie op het spoor van Koudekerke gekomen? Ja, tijdens dat onderzoek kregen we allerlei plaatsen die mogelijk betrekking hadden op dit onderzoek. Onder andere ook Koudekerke. We hebben hier ook nog met een politiehelikopter boven gevlogen. En uiteindelijk zijn we hier dus beland omdat die informatie bij dat onderzoek naar boven kwam. Dan zijn jullie de hele dag ook nog bezig geweest met onderzoek op Neeltje Jans. Wat heeft dat nog opgeleverd? Ja, uiteraard hebben we uitgebreid sporenonderzoek gedaan. Ook onderzoek naar het slachtoffer. Die is daar ondertussen weg. We hebben ook overdag nog gezocht naar allerlei sporen. En we zijn daar nu zo'n beetje afgerond. Maar precies wat we daar hebben aangetroffen kan ik op dit moment nog niet zeggen. Kunt u iets zeggen over de manier waarop Dien om het leven is gekomen? Nee, dat kan ik op dit moment nog niet zeggen. We zijn uitgebreid onderzoek ook aan het doen naar het slachtoffer. Dus er wordt een scan gemaakt, er wordt een schouw toegepast. En uiteindelijk ook nog sectie. Dat zal vandaag en morgen plaatsvinden. Nou, dan moet er dan wel antwoord komen of die door een misdrijf om het leven is gebracht. Nou is de vriendin van de verdachte, dat is een Zeeuws-Vlaamse, die is ook opgepakt. Klopt dat? En wat is haar rol in dit geheel? Ik heb dat inderdaad vernomen uit Belgische media. Alleen dat maakt onderdeel uit van het Belgische onderzoek. Dus die vragen die moeten echt naar België. En wat iedereen zich natuurlijk wel afvraagt van wie geeft zijn kind nou mee aan een man die 10 jaar cel heeft gekregen voor de dood van een eerder kind? Ja, ik begrijp die vraag, dat mensen dat bezighoudt, maar ik kan daar vanuit mijn rol geen antwoord op geven. Dankjewel, Alwin Don van de politie Zeeland-West-Brabant. Zeeuwen zijn sterk verdeeld over extra toerisme in de regio. Dat blijkt uit een opinieonderzoek dat Omroep Zeeland heeft laten uitvoeren door bureau GFK. Met name op Walcheren en in Zeeuws-Vlaanderen wordt er verschillend gedacht over de toename van het aantal toeristen. Gedurende het hoogseizoen is het druk in Zeeland. Lange files, overvolle stranden en vaak geen plekje meer te vinden op de camping of het vakantiepark. Is het in de zomer niet te druk in Zeeland? Oftewel, moet het toerisme aan banden worden gelegd? Dat ligt al voor het grootste gedeelte aan banden. Daar moeten we misschien nog een beetje in fine-tunen.
Maar het is ook een beetje een kwestie van perceptie natuurlijk. Als we na een lockdown, waarin we helemaal op onszelf waren, ineens weer een hoop bezoekers krijgen, dan lijkt het ineens verschrikkelijk druk geworden. Maar ik denk dat we dat toch een beetje moeten bekijken in gemiddelde. Maar we moeten wel de vinger aan de pols houden. Als het aan de inwoners op Walcheren ligt wel. Daar staat het stoplicht voornamelijk op rood. Bijna de helft van de ondervraagden is bang dat het eiland uit zijn voegen barst als er nog meer vakantiegangers bijkomen. In Zeeuws-Vlaanderen daarentegen staat het stoplicht nog voor veel mensen op groen. Daar hebben ze niet zo'n last van al die toeristen. Een mooie opsteker zou je zeggen voor de ondernemer in de regio. Maar daar denken ze zelf anders over. Onze leden zijn terughoudend om het toerisme in aantallen te laten groeien in Zeeuws-Vlaanderen. Zij zijn juist voorstander van seizoenspreiding en kwaliteitsverbetering van de toeristische bedrijven. De grootste ergernis van het merendeel van de respondenten betreft de tweede huizen van toeristen die leeg staan. Ook zijn er te weinig parkeerplaatsen. Is er extra afval en staan er in de woonkernen vaak files, wat zorgt voor irritatie. Volgens Power moeten alle betrokkenen hier lering uit trekken. Ik denk dat we er samen over na moeten denken hoe we daar het beste uitkomen. Het belangrijkste is wat mij betreft dat we het kapitaal dat we hebben, namelijk de natuurlijke kwaliteiten en de dingen die de mensen thuis niet hebben, die hier naartoe komen, dat we die tot in lengte van jaren veilig stellen. Want ruimte moet je gebruiken, die moet je niet opgebruiken. En het is ook de basis van ons inkomen, hè? Nu en in de toekomst. Ja, verslaggever Erik Holm. Tijdens het onderzoek is ook gevraagd aan Zeeuwen van, nou ja, oké, toerisme neemt toe, hoe dan ook. Wat wil u daarvoor terug hebben, hè, om het een beetje goed te maken als het ware? Uit die enquête blijkt dus eigenlijk dat iedereen wel een vorm van compensatie wil. Dat kan zijn in de vorm van geld, dat kan ook zijn in de vorm van extra voorzieningen. Ze vinden meer toeristen naar Zeeland, dan willen wij er ook wat voor terug hebben. Maar goed, compensatie, waar moeten we dan aan denken? Nou ja, het zal je niet verbazen. Op de eerste plaats staat by far belastingverlaging. Meer toeristen naar Zeeland betekent ook meer belastinggeld in het laadje van het gemeentehuis. Dus men heeft gezegd van nou, dan willen wij daar wat voor terug. Wij willen iets terugzien in de vorm van andere, lagere heffingen. Daarnaast zijn er nog een aantal punten genoemd. Betere parkeervoorzieningen in de woonkernen. Een shuttlebus van en naar het strand. En meer openbare toiletten. Oftewel eigenlijk allemaal zaken. Profiteren we zelf ook van? De Zeeuwen die profiteren daar ook van. Erik Holm, dankjewel. Het Reinaert College in Hulst heeft alle leerlingen naar huis gestuurd vanwege coronabesmettingen. Alle klassen moeten thuis in quarantaine. Daarom deze week lege gangen en lege klassen daar op school. Alleen docenten zijn nog aanwezig voor online les. Het is een zware domper voor de rector. Ik kom hier vanmorgen aan en ik kom bij een leeg gebouw en ik zie wat collega's. En het is leeg en een school zonder kinderen is geen school. Maar de school kon niet anders omdat in bijna iedere klas 3 of meer besmette jongeren zaten. Waar de corona-uitbraak op de school vandaan komt, weet de rector niet. Ik hoop dat deze wake-up call hier, terwijl we dachten toch veilig te zijn, dat het bewustzijn en het besef een beetje terugkomt. We moeten gewoon opnieuw weer even allemaal ons best doen om onze pootje aan de regels te houden. Meer scholen melden trouwens dat ze hele klassen vanwege corona naar huis moeten sturen. Het Reinaert College hoopt volgende week dinsdag weer open te gaan. Op het terrein van het asielzoekerscentrum aan de Laurens Thomasweg in Middelburg is vanochtend een man gewond geraakt bij een steekpartij. Het zou gaan om een ruzie tussen 2 inwoners van het AZC. Maar de aanleiding is niet bekend. Het slachtoffer is met een mes in zijn zij geraakt. Hij is door ambulancepersoneel behandeld aan de steekwond, maar hij hoefde niet naar het ziekenhuis. Restaurant Meliefste in Wolvaartsdijk verplaatst de keuken voor 8 dagen naar restaurant The Jane in Antwerpen. Het gaat hier om een pop-up restaurant in de Upper Room Bar. Omdat de horeca in Nederland nog steeds dicht is, kiest chef-kok Thijs Meliefste nu voor dit tijdelijk concept, zodat hij dan in ieder geval toch wat zekerheid heeft. Gisteravond konden 350 mensen zich aanmelden voor een lunch of diner van Meliefste in The Jane in Antwerpen. Voor middernacht waren alle 350 plaatsen al volgeboekt.
Eenzaamheid in verpleeghuizen moet beter worden herkend en ook vaker worden besproken. Dat vindt het zorgonderwijs in Zeeland en ook verschillende zorginstellingen zelf. En ze hebben daarom samen onderzoek gedaan naar eenzaamheid onder ouderen. We doen het rustig aan. We hebben niks, geen haast. Het doel van het onderzoek is het ontwikkelen van een online cursus om eenzaamheid te leren herkennen en bespreekbaar te maken. Studenten van Hogeschool Zeeland en Scalda hebben daarvoor gesprekken gevoerd met ouderen die in verpleeghuizen wonen. Ze hebben ouderen geïnterviewd, dus bevraagd. En ook verzorgenden, dus professionals in de zorg bevraagd. Om erachter te komen of mensen zich eenzaam voelen. En of, waar die eenzaamheid dan uit bestaat. Want er zijn meerdere vormen van eenzaamheid. Hoe oud was je hier, Lau? Dan was je nog geen jaar, denk ik. Nee. Gaan we eens kijken, hoor. Tuurlijk gebeurt er ook wel eens gewoon een gezellig praatje over het weer. Maar het is ook wel eens goed om bij iemand gewoon een beetje naar binnen te kijken. Dat diegene ook het gevoel heeft van, daar wordt naar me geluisterd en ik kan mijn verhaal kwijt. Mijn oudste zoon, die hangt daar aan boven. Kijk. Ja. Ja, die is ook niet meer zo klein, hè? Wat je ziet in deze setting is dat met name het gevoel van misschien wat minder te doen. En het gevoel van eigenlijk niet meer zoveel doel in je leven hebben, dat wel naar voren komt. En daarnaast is het ook zo dat ouderen in een verpleeghuissetting vaak wel hun partner missen. Of toch het contact wat ze hadden in hun eigen oude omgeving. Ja, had u een goede vrouw, een lieve vrouw? Je moet wel van tevoren nadenken van, nou, wat is mijn doel in het gesprek? Maar ik betwijfel wat er hemel is, anders dat weet ik niet zeker. Wat er hemel is en zij is er niet, dan wil ik er niet in. Zo goed was die. Als je over eenzaamheid wil praten, dan moet je over een bepaalde schroom heen. Dus je moet eigenlijk ook eens bij jezelf nadenken. Hoe is het voor mij om eenzaam te zijn? Hoe voelt dat? En wat voor vragen vind ik dan wel en niet prettig? En bij wat voor iemand, in wat voor gesprek voel ik me eigenlijk op mijn gemak? Voelt u zich wel eens eenzaam? Ja, eigenlijk niet veel. Het is helemaal zo aanvaard, hè. Dan kan we in een hoekje gaan zitten, maar dat helpt toch ook niet. Mis je ze nog iedere dag? Ja. Ja. Dat kan mooi zijn, ja, die kinders. Ja. Ja, en dan word je ouder. Ja. Hè? Dat valt niet altijd mee. Nee. Nee. Eigenlijk hoop ik dat de houding van mensen richting personen die zich misschien eenzaam voelen of zich niet helemaal goed voelen, dat die houding net iets verandert, zodat het gemakkelijker wordt om dit te bespreken. Ook in het netwerk van de ouderen zelf. Die heeft allemaal gevolgd vanaf zijn stoel. Ja. Hè? Nou, dan gaan we weer lekker terug naar de woonkamer. Ja. En ik heb me laten vertellen dat er straks een lekkere lunch komt, Lau. Opnieuw een nevelige dag op veel plaatsen. Maar op andere plekken in Zeeland waren er juist brede opklaringen. Morgen later op de dag zien we al wat regen. En ook de dagen erna is het wisselvallig. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een fijne avond.